Dit programma is mede mogelijk gemaakt door gemeente Kerkrade. Alle smaken, Carvitaal, Bakkerij Vonken en Brandbier. Hu is carnaval, de fest voor oud en jong. Welkom terug op de maat in Kerkrade. Dit is de Koninklijke Harmonie Sint Philomena van Chevremont, het stadsdeel in Kerkrade door Zundvoort op de maat. Voor de roes het zog. Er ziet de paraplu's en het nate wegdek. Het is eigenlijk pas sinds een minuutje of 10 dat het is geregend. Vooralsnog verlukt is de optocht grotendeels terug. Vanmorgen heb je motregen gehad. Maar nu moeten we even doorbieten. ...173 groepen waans Einzelgänger in totaal in deze Roersetzog, grote optocht van Kerkrade. Traditioneel op Vasselovensmondig. We zitten zo'n beetje op de helft. En Kerkrade bluit van fruit, dat gaan we nog vaker zien. Dat is het motto van de Vasseloven in Kerkrade dit jaar. En daar werden verschillende variaties op verzonnen. En in de klokkenloer kun je nog helemaal verpassen. Ja, en Germans liep binnen, je hebt het over de regen, maar ik heb het zonneke neven me gestoken. Ik herkent hem wel, Maurice Verbund, ja, 3 jaar geleden of 2 jaar geleden heeft zich ook met gepresenteerd, hè? Ja, 2 jaar geleden en het wordt 4 jaar in totaal. Dus, dat bedoel ik, ja, dat bedoel ik. Hey, en jij hebt ook heel gaat te vieren. We hebben zeker gaan te vieren. Maar ja, goed, het reclameblok hoor, maar weer zo'n eenmaal 11 jaar, chic man. En dat heb je ook, ik heb ook een feest gegeven. We hebben ook een feest gegeven, ja. We hebben hier op de... in januari voor een Wiertschaf, voor een bombenfeestje gegeven. Ja, voor eenmaal 11 jaar. Hey, maar missen het niet een beetje? Raoul deed het super goed, hoor. Dat jij het niet doen, maar commentaar geven. Ja, dat mis ik zeker wel een beetje. Maar ik moet zeggen, die jongens die het vorig jaar en ook Raoul dit jaar, ik weet zeker dat dat absoluut goed komt. Dat kunt het ook, dat kunt het ook. Zo is dat. Ik ook wel een beetje. Hey, heel veel plezier. Ja, dankjewel. Het is fantastisch hoe dan op naar de Doe 2 keer 11, hè? Zo is dat. Dankjewel. Hè. Dankjewel. Hoi. Maurice Verbund inderdaad, zien Vasselovensgroep jubileert. Hij had dus ook vaker het commentaar heeft verzorgd. En als voetbaltrainer zitten we nog op te wachten op het moment dat heer Roda op de kaart opnieuw gaat zetten. Ja, dat zou best zijn. Ja, we kennen ze hier. Ja. Want hij had natuurlijk die Vereine waar de trainer is geweest. Hè. Zeg maar een CV met een groene ster. Die had het tot ongelooflijke hoogtes gebracht. Daarom. Dus bij wit. Bij deze de open sollicitatie en als spreekstalmeester van Maurice Verbund, noem ik het dan maar even. Ja. Vind ik dat we gewoon die open sollicitatie moeten plaatsen. Ze zitten nog helemaal op zoek voor volgend seizoen. Dus, Ja, maar ja, los wordt allemaal weniger van zagen. Hè. Ik ga nog niet Struver in de optocht gezien trouwens. Godzijdank. Luus Meudervaart denkt ze. Nou, ik denk dat het gewoon zoveel ping deed om te zien wie het met de club op dit moment gaat. En ja, dat is wel... Geef ze nog wel eens kijken?
Dan moet ik ganz eerlijk zeggen, ik ben dit seizoen niet geweest. Ik volg het wel natuurlijk heel erg op de voet. En door wel mogelijk kijk ik natuurlijk wel op de televisie. En het is heel slecht dat ik niet geweest ben, maar goed. Voor die ogen beter. Ja. En voor mijn körper en mijn hart. En het is jammer. Maar we komen terug. Niet zoals een vergewoon werd van de partij. Ja. Goed zo. De schravelfutscher zoek ik even gauw. Ja, dat had ik even gemist, want ik hoor even kijken naar de bitterballen die gaan naar binnen zijn gebracht. Dat zijn ze, ja. Lekker. Ken dat gewoon bitterbul op Ries de Vlaam? Ja, dat is geen probleem. Dan kon ik lekker in pakken. Ja. En wil ze kaffe erbij of wil ze toch een beer? Nee, beer strak. Oh, straks. Profies waar. Oh, ja, ik ga veel beren gehad. Ja. De boeren, ook hij natuurlijk bij ons, kunnen ze niet ontbreken. Alleen ohne tractoren, ja, een mini-versie. En je heeft de jongen eens onreed, hè. Het Wim je nog schaf is dit. Ja. 4 boeren trekken met dus trekkers naar de maat. Het Malieveld is niet op deze manier, hoor. Kent ze beter gewoon naar de maat gewoon. Ja, precies. Dat is al wel een paar dagen onderweg. En dan moet man dit soort actualiteiten perfect oppakken, hè. De Protsberen. En ook die zijn 11 uur erbij. Uur, 11'jes. Is dan weer of geen weer, hè? Die spas die gaat terug. Spas aan de fruit, wie gezegd, hè? Het motto van de Kerkruidser Vastelovend. En het de orde, hè, laat ik het zo, de medaille, het logo dit jaar is ontworpen door een kunstenaar, door William Curver. En daar had zich toch prachtig aan je joven, daar had toch echt het fantastisch van gemaakt. En hij staat op dit moment, as we speak, op de foodplay frieten te bakken. William bedankt. En ja, die bitterballen die smaken in ieder geval prima. Een zoutse loester of kieken. Voor drinken dadelijk ook nog, nee, van je nog hier een paar frietjes erbij. Wenn het kan. Door Yumi Club. Yumi is elastiekje. Ja. Of een condoom. Ja, precies. Wat is het bij hun? Wat voor dat maar vragen? Misschien is dat gek voor het patty.
Ze zijn in ieder geval met 26 Jumis stond in de beschrijving. Ja, wat maakt ze ervan, hè? Kijken wie het heet. Vier zijn Fuchswild met de vastelovend. Der Mann, der macht mit Schlag. En het zijn ja, de groep is begonnen, hè, zal ik dat vertellen. Er zijn een aantal kinderen bij. Die hand op basisschool Sint Ursula gezeten. En die hand door de kinders ook geloven. En op een gegeven moment ja, best ze dan de basisschool ontgruid. En toen hadden ze gezegd van Loesdorf, we willen toch de groep oprichten. Elderen metgevroren, nog het vriendinnetjes erbij zo. En vandoor oes had eigenlijk de jeugd gezegd van jongens kom, hup, verrichten de groep op en verloven de grote optocht met. Prachtig. En een sterke band Ja, zie ik. Johnny even wethouder Weijers en je zit ook een ontzettend het genieten. Hè? Ja, absoluut. Dat is goed klasse. Kerkhuis je veel en dat ziet je ook weer. Weer of geen weer, verstond er je wel. Weer of geen weer. Johnny lekker druk onder de paraplu. Maar wat me opvalt, ze gooien hier van alles uit. Dat is ook echt typisch Kerkrooi in deze kant, hè? Van alles, schriften, lekkers, noem het maar op. Zijn er geen beperkingen hier? Dat kan alle nooit in feite. Alleen van je zat dit jaar als college van geen plastic confetti meer. Dat is natuurlijk wat neem ik aan in dit zin. En ik had het idee dat zich toch dat jaren werd, maar voor de rest kan heel veel eigenlijk. Dat is duidelijk. Je stond hier al heel goed. Jurkens, wat is het gekste wat ze in uw ogen hebben uitgegooid? Het gekste? Oeh. Ja, dat is een goeie. Zal ik eens even voor nadenken. Is goed. Kom er volgend op terug. Is goed, ja. Ik heb van alles al voorbij zien komen, dus ik ben wel onder de indruk als meisje van Meersje. En we hadden er net uitgesproken, Ja. er is toch eindelijk Roda in de Roesetzog. Met een sombrero. Nou, dan weten we dat het over Mexico. onze Mexicaanse vriend Ja. Garcia de la Vega gaat. Hol Roda Oesterdrek. Ja, ik zie dat het vrek. Ezeltje strekje. Ja, en dan komen de shitcoins uit. Ongelooflijk. Dat hadden we wel even nooit gehad. Ja. Door geldschieter overigens de La Vega voor de lui die dat gemist had. Er worden een hoop dat er met geld zou komen, maar uiteindelijk had alleen maar geld gekost. Gebakken lof. En dan hadden ze hem letterlijk het stadion uitgezet. Ja. Dit is wel een beetje zo dat, ja, ondanks dat het geen plat is, maar dit is wel een hit en muurtje in alle kroegen op dit moment, hè. Pas. 2 maal 11 jaar erbij.
Joepe Mentjeren. Langzaam richting nummer 100. Goed, dit is 98 Jotjeveld. Het zijn echte holbewoners. Hè. Ook terug in het ziet zijn 4 vastelovend je veel net kwijt. Dat is wel, hè, het liedje. Ja. En dat deed het vooral erg goed bij de jeugd. Ik zag het gisteren af en toe. In de tent. Daar staat die ganse tent die staat gewoon te springen. Hè. Maar natuurlijk wel een hele lekkere beat. Hè. Ik loop dit aan mij voorbij hoor. Jong Nederland, Oeswabig. En ze kleuren door grootste zog. En dat lossen ze wel duidelijk zien. Vereniging Oud-Wobig, gemeente Landgraaf. Zowie die opkomen vlak na de Tweede Wereldoorlog. En ze zijn er nog immer, doen veel voor de jeugd, veel activiteiten. En dat blijft maar deurig gewoon, dat alleen is al waanzinnig knap. Natuurlijk wel een goeie. Kijk eens naar zichzelf. En laag. Jotje mist. Oes Egelser. Ik wil nog één ding vertellen, wat? Aan het opje laten krijgen. 85 dB. Dat ligt, hè? Hoor het zingen? Alarm! Het is een groep ken Murgen dus. Bij uitzondering in het eigen Egels de optocht gelopen. Dit zou gisteren zien je. Maar Rondedal vanwege de weersomstandigheden is dat verplaatst. Patty. Ja, iedereen kent hem, Rochelle Taster. Ja, kiekend naar zichzelf en laag. Je verlachen altijd de les van dicht zien, hè? Ja, maar dat is heel erg leuk, maar het is erg belangrijk om ogen voor zichzelf te lachen. Du moet het leven niet zo serieus nemen. En mijn zoon, die is dit jaar hofnaar geweest bij de Schulprinsenkerk. En in de hofnaar, de helte lu de speelvuur. Beloof niet altijd het goed, hè? Nee, maar dan moet ze gewoon hem kunnen lachen. Oké. Het leven is al ploeteren. Verlachen gewoon op mezelf. Denk eraan, neem het niet zo serieus. Alaaf. Alaaf, Roger. Hoi, hoi. Ja, iedereen kent hem, hè. Roger Lataste. Ja, commentator ook van de Einzelganger-optocht. En dan moest ze eigenlijk zelf ook mee als Einzelganger. Hetgeen en anders. En dat deed hij dan nog, immer met een leuk thema. De Einzelganger-optocht overigens op 22 maart is Hofvaste zondag in Klummen bij de Molmuus.
En de Einzelgänger kennen zich, moeten ze een beetje vlot zien, maar toch nog helemaal inschrijven. Voorzien door de hoeigheden van de vereniging uit de andere stadsdelen van Kerkrade, Egelse en uit West. En wat werd hij gezegd? Decibels, geloof ik. Toch nog even terug naar die hoeigheden. Misschien ook gaat voor Patty. Maar die hand, en die had ze misschien als prins ook gehad, Raoul, van die bijzondere schunkjes had hij aan. Hè? Welke bijzondere schunk? Van de prinsen? Van de prinsen, ja. Oh, wat gewoon eens even ik zie ze er immer op dansen, Patty. Ja, we hebben het altijd over het glazen muiltje. Ja. Maar wat dit nou precies is, ja, dan ben ik wel van onder de indruk. Je hebt zo'n hele bijzondere schön. Kijk eens even hier. Het leek wel alsof we dan in een sprookje begeven, hè? Is dat typisch het van hier? Dat hoort ook een beetje bij de vasteloven. Dat is hoort je een beetje bij het pakje. Maar zitten ze ook lekker? Ik hou van wat dat ze een beetje minder zouden zitten. Maar eigenlijk vallen nog wel met. Dat is toch ontzettend het bedenken, maar het is niet zo dat ze dadelijk, als jij de prins weer best, dat ze dan onder een mooi zonnespak gaan dragen. Door het profiel zie je, Patty. Voor het profiel even zie je, want ik zie ze dansen. En in principe is het een beetje hetzelfde qua strak zitten. Oké, het zit een beetje strak. Maar ze zeggen, Ruud zegt, verzinnig ontzettend veel dansen. Hebben ze nog profiel eronder? Misschien zit de prins nog wel. Nou, er moet meer gedanst worden, Ruud. Kijk eens, zie jij. Ze zijn nog goed. Wie nu? Maar ja, dat wil ik niet vergeven, of dat wil ik vergeven, hè, want het is best ontzettend goed in het spelen. Ja. Het is best ook in het genieten, hè? Ja, iedere minuut, hè. Goed zo, blijven doen. Ja, er wordt me juist van alles in mijn oren gefluisterd over dorpsgekken hier. Of stadsgekken, wie moet ik het zeggen? Oh ja, wacht, kom eens even hier. Wij gingen me gaat vertellen. Ah nee, dat is alweer weg. Ja. Nou, dan kunnen we maar weer genieten van de optocht. Hast du die show nog, Raoul, als oud-stadsprins? Nou, toen wordt het zo dat ze die kroeg ze zeg maar in bruik leen. En ik had ze op carnavalsdinsdag ooit een keer uitgedaan. En daarna neem je aankrijgen. Dus dat wordt wel... ja, voor mij wordt het wel echt afzien, joh. Dat is ook echt ping aan de vussen, joh. Maar je draagt niet immer dat kostuum, hè? Daar is nog gewoon een rockkostuum. Daar is het rockkostuum, hè. Dat pinguïn, dan het dan maar in het apenpakje, de hoergeet, het rood-witte pak. Dat ging bij ons in ieder geval op carnavalsdonderdag goed ze dat gedragen. En op de kinders iets doen. En voor de rest houdt ze gewoon de zwart-wiese vraag aan. Al voor de mode ook weer even behandeld. En kijken van naar deze in het oranje-zwart gestoken groep. Nog knopkloep. Ja, dat zijn twee anderen. Dat is, ja, moet ik vragen, hè. Gaan we er hennekkloep. Juist. En ook kunt er knopkloep. Ja, een sportzoel, hè. Verzorgen door knoep in ieder geval. Ja, dat hebben we hem voorzichtig gezien. Rustig aan, ja. Oké. Geet niet meer. Maar een prachtige verein. Die boeren die zien ze toch nu voor de derde keer al terugkomen. Hè? Boer zoekt stikstofvrije vrouw. Ja. Die foto's niet. Met dat trekker onderweg. Ja. Ja, pak dich maar een opblaasbare, die vond ze net. Nee, precies. Ja, en
Als er Jotje klauwt, wie kloeit je maat? Dat is het thema Ode aan Pinterest van CV Voldoor. En nog teken op het tegeltje. Prima. Ja. Giet goed. Jongens, vanweer de sterig, jong. Sterig. En ik ga me de telefoon maar even moeten uitzetten, Ruud, want hij ontploft het aan nieuwe tegeltjes. Dus na de uitzending kunnen we eens even ruig zetten. Dat stroet worden. Ja. Kijk, dit is zo'n verein, hè. Al huidt de mich kapot, ik weet het niet. Die heet ze zo. En ja, daar moet ze maar op zo'n naam komen, hè. En die had zich sinds een paar jaar beneden gepakt. Sinds 2011 had hij gewoon links en rechts, zeg maar, alvast op een slag pekseren gemaakt en metgegangen. Maar sinds een paar jaar had ze gezegd van zo, voor nog mee met de optocht. En ze zien er weer prachtig uit. Gangs of New York. Maar de naam, en ik zal het nog een keer zeggen, al huidt de mich kapot, ik weet het niet. Ja, ik ga het ze gewoon vragen. Ja, doe maar. Wie komt er aan de naam? Weet je, moeten we ganz lang nadenken. We hebben 100.000 namen gehad. En wat is, weet je wat, is het allemaal legaal. Maak er een naam van, weet je eigenlijk, wat is het gewoon niet? Het is vastelovend. Het is vastelovend. Dat is spontane onzin. Spontane onzin, dat is het enige wat verzuiken. En vastelovend, hè, is het meest onbelangrijk, heel belangrijk maken. Dat is vastelovend. We moeten er het schoon over nadenken. Dames en heren, ik zie het er mooi uit. Het houden Mark-jotjes uit. En dat Ja, is had overigens. gedacht. Ja, ons ook een ex-prins waren. Mark Veiter 1999. Vuurdig. Ja, en ja, vuur mich. Vastelovens verein Valsjelov. En die hadden al 12 keer mee met de optocht. Scheiß auf das Geld! Tuitenbullessen. Ja. Wat een sleefoot. Hey, letterlijk uitgebeeld. Ja. Maar het betekent eigenlijk, dan moet ik zelf even nadenken wie ik dat vertaal. Ja, weet je, dat is net voor roest te brennen. Nee. Dat is gewoon, eigenlijk gewoon... Beetje laam, ja. apathisch. Ja, zoiets deze morgen, zeg maar. Ja, dat idee.
Overigens zie ik dat Perplus wel zijn ingeklapt. Dat schot nooit. Dat zou betekenen dat het terug is. Voor ons een beetje lastig waar te nemen, omdat we zelf binnen zitten. En had het al met al tot nu toe nog erg metgevallen met het weer. Godzijdank, godzijdank. Want er is niks erger wie naar op te geloven of er binnen waan staat, wanneer het rent of wanneer het misert. Dat is misschien nog wel veel erger. En hij als Oostermoos. Ook een van de karttrekkers met het klonentrekken. Die onder leiding van Ralf Mulders. Die de kwartiermaker van de wijk Blijerheide. Maar ja, dat viel natuurlijk morgen pissen in het wasser. Want die lopen morgen gewoon midden op West. Hij ziet er weer prachtig uit. Jedes jaar. Waar het nooit in losse vallen. Voor zo'n geweldige, schöne groep. En we wensen dan natuurlijk morgen ook een schöne optocht in West. En dan zal er ze tegen uur of 6 hij op de maat begrüßen. En dan zijn we gewoon ondertussen al aankomen aan nummer 112. Hè. Die ziet die vlucht, jongen. Die optichtcommissie die is gaas aan het geven. Tutepullers, hè. Ai, Raoultje. Maar zo is het toch gram verkeerd, want die houden bouwen hetzelfde pakje wie Oostermoos. Maar hij moet ik nog even, wie noemen ze dat, rectificeren, hè? Zo netjes, hè. Ook sinds jaren en dagen erop toch. Ja, de prijs van de afvalinzameling gaat dit uur voor. RD4 is de afvalinzamelaar in de regio. En door zijn John en Yoko. Met de Beatles. Met een beetje help van mijn vriend. With a little help from my friends. Ja, en zo werd ze 140 natuurlijk, hoor. Heerlijk. Lekker een beetje rustig aan. Rond ze laten ligt door, hè. Is toch juist de muziek afgelopen? Get weg! De burgemeester ertussen. Verwijzing natuurlijk naar John Lennon en Yoko Ono die op huwelijksreis in 1969 dachten vergond in bed liggen in een hotel in Amsterdam. Op deze manier. CVJID. De fantasiejaren. En jubileum zie ik. Zien ze toch in de hut.
Gisteren online besteld. Betty, bist erbij? Ja, ik ben dan met de computer besteld gisteren online. En dan? Ja, gisteren heb je het besteld online. Ja. En toen? En toen weer kan je het afhalen. Oh, oké, we kunnen hier de bestellingen afhalen. En wat heb je voor me? Ik ga een afhaalbriefje voor je. Een afhaal. Dan steekt je nou op hier dat je het kunt afhalen. En wat kan ik dan komen horen? Het pakketje. Onbestelbaar. Echt vast te loven dus. Dank je. Hallo. Ja, daar zit ze dan links. Hè. Dat is wel de half. De kunning van de verein. Moet eens kijken wie er daar zit. Dit is nu wel Oestermoos. Dat zijn ze. Ja, wat ze nou is Eierzaad, Oestermoos zijn op de maat. Het rijpaard heeft die Kerkhof. Oestermoos. Kerkhof. Ja, en alles wat ik graag had gezegd, dat zal ik natuurlijk net nog een keer. Nee, dat is slim. Maar een goede groep en het ziet er geweldig uit. En dat kost me geen rung de beer. Dat weet ik wel zeker. Maar de kunning is dat gaat vast voor de groep. Ik zag hem juist zitten. Nee. Of is dat gewoon wat ze zich dit jaar bedacht? Ja, zo is weer kunning door. Ja. Hij is wel de voorzitter. Toch een beetje dus. En ik denk dat hij gewoon had gedaan van jongens, weet je wat. Ik zet me vuren op die kar. En ik los me eens varen. En geef hem eens ongelijk. Kom maar. Betty, waar ben je? Ja, ik sta niet gewoon lekker bij het publiek, want ik wil eens even weten. Wat vind je ervan, mevrouw? Ik vind het mooi. Ja, wat vond je het chicste tot nu toe wat voorbij kwam? Wat voorbij kwam? Ja, dat vraag je wel. Ik vind het allemaal wel mooi. Allemaal chic, ja, dat gaat het ook. Meneer, heb je al mooie foto's gemaakt inmiddels? Ja, echt wel. Heel veel pracht en praal en heel veel kleuren. Ja, echt wel. Ja, de Lu zijn ook aan het genieten. Even kijken. We gaan eens even naar de prinsen. Kom maar eens even met, want die springen natuurlijk een eind stuk door. En deze meneer, daar zag ik toen strak heel erg naar boven kijken. Ja, ik maakte me heel even zorg, maar volgens mij is het allemaal overgetrokken. Absoluut, dat waren maar een paar druppeltjes. Gelukkig wel, joh, gelukkig. En we laten ons zo niet tegenhouden. En zelfs niet door die stem van u. Wat heb je gedaan? Ja, volgens mij ga ik een beetje te hel gevierd, maar dat maakt allemaal niet uit. Dat mag de brand niet drukken. Maar dan hebben ze nog 1,5 dag te gaan, hè? Ja. Ga ze dat redden? Het kan zeker overleven. Ik stem geen misschien niet overleven, maar ik wel. Wie ziet die dag morgen eruit? En morgen aan voor de optocht. Gisteren is de deur is gegaan. Die gaat naar morgen. En dan gaan we er met beter weer op de wagens gaan we er een hele mooie dag van maken. Ja, dan hebben ze gewoon een langere aanloop gehad. Precies. En dan gaan ze extra genieten. Precies. Dat is allemaal het. Ik gun het. helemaal goed komen. Ik gun het van harte. Dankjewel. Genieten we. En door hebben we een hele kleine prins. Heb Stig al de optocht gehad? Nou, we moeten hem nog dinsdag worden. Ook zondag afgelost. Oogmurgen. Hey, wie best in het genieten van die prinsesje? Gans erg. Ja? Wat is het chicste wat ze tot nu toe hebben gedaan of beleefd? Vrijdag over een coole party. Dat wordt een soort van klein festival op onze maat. Oh, wat chic. Een coole party. Ja. En dan ben je helemaal uit in dak gegaan? Ja, was echt gewoon schön. Nou, chic. Hey, en dit is morgen genieten van de optocht? Dunnig. En nu ook nog even van deze mooie optocht, hè? Ja. Vindt ze het leuk? Gans leuk. Wat vindt ze het chicste wat voorbij is gekomen? Het chicste moet denk ik nog komen. Dat is LHC. Waar voor 2 voetballen, dat programma niet. Er zijn met meer wie 300 man. Oh, geweldig. Hey, en ik zag de zus ook springtouwen. En ik had stiekem geteld, maar er was juist geen 11 keer als ze het volgehouden, hè? Ah, jammer. De 10e stopten ze. Maar dat maakt niks uit. Volgende keer gaan we oefenen. Hey, maar geniet ervan.
Ja, dan echt. Hoi, hoi. Dank, adieu. Ja. En zo merkt ze dat de jeugdprins eigenlijk beter met zich stum is omgegangen wie de grote prins. Dat weer playbacken vanavond. Ja, precies. Ja. Ja, overigens er Jarno Degens, Jarno de eerste. En dan zag het al, hè. Trekpunt LHC. Maar dan zwiegen we nog even over. Dan kijken we straks even aan. We zogen net even een alternatieve garde voorbij trekken. Ja, genderneutraal. Ja, precies. Dat is zeer van deze tijd. En hij had de Knoetsbreur. Patty, waar is ze bij dich? Ze hebben pruimen. Ja, Best van de prom of de woers. Ja, kunstenaressen herkent ze allemaal. En vandaag in een hele andere hoedanigheid. Ja, gelukkig wel, hè, toch? Dat is carnaval vuur, hè, toch? Vertel het eens, wat best een doen. Ja, wat ben ik en toen die mannen zachten, 3 maanden lang. Merken, dat werd echt heel erg leuk. Ik zei, het werd leuk. Ik heb me echt gewoon helemaal een brug geteld aan dat ding. En ik heb alleen maar woes en promoot gedaan. Ik heb kinderen gevraagd, wist ze vandaag of de woes in de prom? Want en dan zit geen man. Nee, er zit geen man. Ik ben voor de woes. Ja, dan ben ik echt wel helemaal geschokt vandaag. Hè? En dik best nog genderneutraal, zo moet ik het zeggen. Vandaag, kijk nou hij ja. Genderneutraal, toch? Ik zie het, ik zie het. En de eerste prinsengarde van de kerkelijke vastelovensvrienden die genderneutraal is, hè? Nou, ja, dat is toch wel een issue, hè? Kijk wie ze hier met gewoon met een tiet. Maar ze waren meer van de woordseksen. Ja, vandaag alle mannen van de woord. Ik zag, ik kan niet nog een prom is op de eerste prom en daarna pak ik de woers. Ja, maar dan ben ik wel helemaal confus, hè? Ja, zo toch? Ja, dat kan hij wel lekker amuseren. Maar ik word met slagerij Jong onderweg. Maar ja, die woersjes die worden wel echt super lekker. Die zijn al weg? Ja, die steken zich allemaal weg. Ja. Als ik dan nog in de bier ben, dan zeggen ze, Merke toch, doe dat maar. Merke gaat hij wel lekker amuseren. Genderneutraal. Genderneutraal, ook in Kerkrooy. Ja, had het zich uitgedacht op het atelier. Bliek. Mirjam. CV de Buk, hè? Ja. Welke kleur is om het even wichtig is spas beleven? En dat lossen zij dan wel echt, zie je. Als chameleons. U zit ook in het leedje, hè? Come chameleon. Klein detailtje. Maar niet onbelangrijk. Sowieso gaat het Danny Buk bij. De dochter van de Weile Jos Buk, ook een oud-stadsprins. En die organiseren helemaal met een wiertschaf. Hij gaat hem er ek een soort van lampjes stoet. En dan moet ze dus met een oude lamp, het is zo'n staanlamp, ja, moet ze naar de wiertschaf komen. En daarna kan ze zich daarna op de maat met die lamp even drinken. Erg leuk. Ja, en het bluien als thema werd prima gevangen door de Wulkser. En die zit vorig jaar in Venetië geweest, hè? Die had op in Venetië, ja, met je loven. Een belangrijke groep voor de Kerkroodje Vastelovend. Ja. Kom ook prinsen en zo, hè? Ja. En die zijn ook immer erbij op zondagmorgen weer voor de prins kunt afholen. Hand immer het dansje, hand immer het themaatje erin.
En dan doe ik de andere groepen absoluut niet tekort. Hè, maar, dit is af, hè? Ja, zie gunt ieder jaar voor extra. Patty. Ja, je zit... Ja, maar je kan me dat ook wel vertellen. Kijk eens toch, hier, Allah. Je zit vorig jaar of... De Varese geweest, ja. Het geweldig gehad, kan ik zeggen. Voorhand. Fantastisch dag, gaat 18 graden. Alleen maar schön weer, bombestimmung door. En voorhand door Kerkroon, losse zie en Varese in Italië. En dat wordt 1A, moet ik zeggen. Gaat dat nog een keer doen? Dat is een goede vraag inderdaad. Het is zoveel herhaling vatbaar, maar sommige dingen moeten ze af en toe een beetje uniek lassen zien. Want die moeten ze niet 3 keer op één doen. Maar het wordt fantastisch. Ik ken het kikker in de aanraden en het is schön natuurlijk dat voor Kerkroon een beetje gaan kennen lassen zien in Italië. We zijn trots op u. Schön. Dankjewel. Schön was het allemaal. Gero. Met onze Lies Klops en Tette Kamau-Ule, die ook jubileum had. 1 x 11, hè. Klokkenluider even Handeman en Cizie. Dan heeft erop toch gewoon zwaai hier. Geweldig ingespeeld, ook op het thema van de proclamatie dit jaar. Daar hebben we toch voor werk van, ja weet je, er is nu een burgemeester, een vrouw als burgemeester. Ja. Is het dan zo dat we misschien wel een stadsprinses krijgt? Dat is natuurlijk wel immer een heikel thema. Hè? Ja, Blitze bij wat ze al jaren deed, of durven ze een keer als groeteverein. En dat is, vind ik goed, kijk toch ook op het bordje te zien, wel intussen een damesschade. Ja, de Kerkrutser damejaarden anno 2019, die zijn dit jaar begonnen. En die hand gedaan van, goh, weet je, in Kullen had ze dat ook. En die kunt dan vrijwilligersdingen doen. Die kunt opbezoeken. En die dames had dat perfect opgepakt. Ja, die gaan verdingig nog zie je strak. Die moeten door al een beetje aangekondigd. Maar Patty is... Ja, Geer vroeg ik af of het er ooit van gaat komen, hè? Ja. Dus je hebt nu een vrouwelijke burgemeester hier, maar gaat het er dan ook ooit van komen dat er hier een stadsprinses gaat komen? Ja, dat is volgens mij heel moeilijk, maar we gaan gewoon, die vrouwelijke Kerkroon, die gaat gewoon echt heel veel doen en dan gaat dat vanzelf misschien ooit wel. Het is een kwestie van een paar jurkens? Ik weet het niet, die mannen zijn nogal hardnekkig. Vrouwlu, dat is wel hoop. Begon daarvoor. Ja, daar moeten we toch nog een robbertje over vechten, zou ik dan zelf, hè? Doe best van de mannelijke wel, traditie. Ja, ik ben wel zeer vernieuwend. Tenminste, dat poog ik wel te zien. Maar dat vind ik zo'n dingetje, weet je, dat moeten we ons goed over nadenken. En op zich zou dat niet verkeerd zien. Maar dat is een jarenlange traditie, hè. En gaan ze dat zomaar omwerpen. Maar goed, het is nooit verkeerd om daar eens goed over te brainstormen. Ik zal de dames zo meteen even doorgeven in welk café dat ze te vinden is. Na afloop van de optocht.
Ik geloof dat ik dadelijk gewinnen hier ga. Dus Poen, blijf maar rustig zitten. Ik kom daar gewoon naar huis. Door Spasverein Ummersroep. En hij aan voor Jotje Sokkelt. Die als lollipops door opzorg metlopen. Hoe is de heilust? laatste Unske Schnuts rondroet. Ze zijn binnen. Een paar meter hierop is de ontbinding voor hun. En kennen ze zich... hier drinken. Of twee. En afwachting van de prijsuitreiking. Die is dan rond 7 uur. Ja, tegen 7 uur. Hij onder de overkapping op de grote bühne. Kijk eens hoor. Heerlijk. Prima shotje. Voor welke winkel kunt je snout? Ja, dat is een richtig gemade snout. Ja, ja, ja. De Plüschprümselen. Die zijn zieke klonen. Lopen voor de zengde keer maar op zo'n bed. In het Nederlands perziken toch? Ja. Plüschprümpje. Ja. Ja. Ja, prachtig woord trouwens. Ja. Fantastisch. Wensen door van hoe het kerkruid. Denken ze. Ja, wat zou dat dan zien? Wensen dat weet, kan ze nog eens misschien angel je danken bekrijgen. Maar dat is het niet. Het is gewoon een piertje. En dat zoekt ze toch helemaal meer. Hè. Gaat dat shotje van het King met die gehoorbeschermers op. Dat is natuurlijk wel erg wichtig voor het gehoor van die klinkingen. Want de muziek werd allemaal heller en heller. En daar is allemaal zich niks mis met. Han voor twee bekende, hè? Sorry. Ah ja. Het Esther Wetzels en de Hans Hiers. Dit kan ik bevallen, dit, hè? Nico Ploem. En de Hans is ook berucht in het Noord-Limburgse dorpje Geisteren. Ja, iets met... Had een onuitwisbare indruk in Ja, precies. Ja. Iets met witte strepen, hè? Patty is bij hem. Is dat Nico en ik ben nog Wil. Ach, je zit Nico en Wil? Ik ben nog Wil Kniepaus, ja, ja. Ik ben nog Nicola Ploem en verzin het collecteren voor een nieuw beeld. Ik ga hier een hongerlief nog gehad. Ik ga nu dat ik maar met haar koppen naar heb. Ah zo, en wie shut het een beetje op met wat je al opgehaald? Ja, voor Anna Long het 11 euro opgehaald. Maar het Petra kan nog pinnen. Ah, ik zal het vragen, Petra, ze hebben nog ze willen collecteren. Heb je nog, ja, je kan ook pinnen biezen, zeggen ze. Pinnen kan ik pinnen, ja, pinnen kan ik wel. Eventjes kijken. Ik ben nog wil kniepen. Pinnen, ben nog wil kniepen. Hey, dan ik binnen. Hey, is geregeld. Het is geregeld hier. Ja. De grote zanger van Heerlen, Wiel Kniepa, Weilen. Ja. En de van Kerk, gewoon Nico Ploem, hadden ze borstbeeld gekregen in de foyer van het theater. Ja. En nou ja, dacht Esther van de Modder Onlief bij. Ja, prachtig.
CV Unges te boven. Bestaat nog eenmaal 11 jaar. Zijn Nicole en het Chantal grote karttrekkers binnen de verein. En de jeugd die door de Vasteloven natuurlijk met de paplepel ingegoten. Het is wie duur en lang, hè? De leeftijd. Hey. Blijf ons erbij. Gaat klumpjes, dat deed goed. Ja, en die hand natuurlijk ook afgelopen Zam zit er kingert zo al in de B, hè? Ja. Hey, daar Jippe. Neefje van de Prins. Nog een jubilerende verein. Zweimaal 11 jaar. Zak, zak. En die maken de vroeger nog de opzog. Wordt eigenlijk er ietsje verein die met de waan neer voor Café de Maat gingen staan. En door eigenlijk het buitencarnaval ja, extra jaars had je hoor. Want tegenwoordig doen ze dat een beetje samen. En nu hij is natuurlijk met Sunjek door Anger verhalen in ontstangen. Maar dat... Die zijn misschien ook wel een beetje van de medeoprichters van Normondig de afterparty boezen. Nu een podium in een tent en ooit ging dat gewoon met de vastelovenswagens die nog het muziek laten opstoren. Bis dat het duister wordt. Ja. Ja, precies. Of dat innekomen en zegt jongens, hè. Kan de muziek misschien wat zachter? Ja, dat zie je niet, hè. Het is vastelovend. En ik ga hem netjes zien, maar waarschijnlijk zal hij wel op de waan zullen Bram de Vesch. Jotje stuurt en Jotje kleurt van fruit.
Danny Pauwels, dat nummer. Dat deed het ook allemaal erg goed. Optocht is natuurlijk ook door om zoveel mogelijk van de eigen muziek te laten huren. Uit de plaats zelf. Akko's van Chevé met hij. Beauty Salon Henky Panky. Ik ben toch gespannen wat op de angels is zo, hè? Daar man voor. En die lui door in het publiek, die weten het. Voor ons is het nog even. Geheim. Ja. Nee, ik ook niet. Net niet. Dat is erbij. Ja, laat me eens kijken, want we snappen er helemaal niks. Nee, snapt ze er niks aan. Hey, ik ga in de beauty salon Henky Panky. En de behandeling die ik geef is een borstverbetering door hang opleggen. Ja. Ja. En omdat, ja, ik ken ze niet lezen, maar toch. Ik weet niet of ik het überhaupt wil, inderdaad. Nee. Behandelingen gratis. Ook dat dan. Ze willen veel bellen. Maar, niet omdat ze het nodig has, maar omdat ik het zo leuk vind om te doen. Ja, die hand opleggen, ja, dat denk ik wel. Maar ik ga er wat door. Goed, hoi. Even geen klant voor de beauty salon. Nog een groep of 50 te gaan en dit is een grootste zog van Kerkrade. Voor de lui die net via de afstandsbediening naar binnen zijn geklitst. Dit is de maat. Traditioneel op carnavalsmondig. Voor Jeroen het zog, de grote optocht van Kerkrade. En hij gunt de vloepsieseren. Die komen hij voorbij. En die had natuurlijk ook een jarige Job in het midden. Dan Mike Kerris. Hè. Gefeliciteerd Mike vanaf TC. En dit is de groep zeg maar, van de zoon van onze Prezi. Van Walter Sterk. En de zoon van hem, daar zit hij bij de jongen erbij. En dan zie je het, de jeugd, die had de toekomst, het toekomst. En vloepsieseren, vrij vertaald angsthazen. Ja, precies. Ja. Maar dat zijn ze verre van. Ik denk het nog niet. Dit is het moment. Nou, Mirko en Jordi. Hey, dat vroeger in de klas gaat, joh. Nee. Dat is een momentje dan van... En nu lopen de leerlingen van de meester Raoul met de Blackberry over de stroom. Ja, precies. Als het goed gedaan. Ja. Ja. Goed voorbeeld doet goed volk op zo'n geit, hè. Ja. Door zussen Eval. En vrij vertaal natuurlijk de zoete inval, hè. Dus dan kan ze zich zelf wel bij vuur stellen wie die zal maar bij neer zullen komen. En daar komen de bellen boomseren. Misschien hadden we hem herkend in beeld. Onze operazangeres Kim Savelsberg.
opgericht bij de voormalige voetbalverein VVKW Heilust in 1999. En nu is het de voetbalverein Kerkrot-West. Maar we krijgen nog een paar voetbalclubs zo meteen. Oh. En dat kunt dingen dadelijk, dat is ontzettend goed. Verenigingsleven is natuurlijk waanzinnig belangrijk voor een optocht. Dan komen de groepen uitvoert. Of het nu sportclubs zijn of jongerenverenigingen of wat dan ook. Ze willen zich ook met vasteloven laten zien. En dat gebeurt, hé. Ja, en dan heel voorbij, dat is natuurlijk door de kantine. Dat is eigenlijk een soort van verenigingslokaal geworden. Hij zijn de dames, Ruud. De damejaarden. Ja. Een paar maanden geleden pas opgericht. En ze doen het rustig aan, had ze me verteld, met het werven van nieuwe leden. Ja. We moesten echt wel aan het eisen voldoen. En het gaat om kwaliteit, maar niet om kwantiteit. Precies. Het Marieke, links het Liannegraad. En dan had ze nog het René erbij. En die had nog een speciaal dansmariesje. En dat hebben we vooral in zijn beeld gezien. Dat wordt de inhaber van het schönste woensummer van de maat, Marcel. En gaan zowel ook het foto's voorbij zien komen dat die afgelopen week de bloemen zelf had ingepakt. Dus die hand er aardig het werk aan gehad. Ze zijn nog naar Kullen geweest met de kieken links en rechts. Ja, en de kostuums in Kullen losse maken. Ja. Sorry, zeg het nog eens. Voor alles wat er onder de teppich in te keren had. Oké. Get wat jij nou mag weten, dan zitten we hier aan het richtige adres. Dan mag hij alles onder de teppich keren. We houden het gewoon stiekem geheim. Precies. Alles onder, we keren het gewoon allemaal eronderin en het is klaar. Jij hebt het gezien. Prima. Helemaal goed. We houden het voor ons. De zevenlepjer. Chevy met hè. Dat kan ze eruit zien. Ja, dat kan ze weinig gaan zien dat die zeveren. Godzijdank, hè. Godzijdank. Maar vrij vertaald, hè. Zeverlepje is natuurlijk eng en vuil. Vuil zevert en vuil zeurt en ja, daar moet ze niks mee. En dat is natuurlijk met een fijne knipoog. Ventieljongens, os hats bluit van fruit. Hè. Het motto natuurlijk van de Kerkreuzer vastelovend. En dan zie je door de bloemen bovenop de sjaat. Schak Nulland die door is afgebeeld. Ja. Een van de weinige overblijfselen nog van de koel. Hoop afgebroken in de regio. Maar de dingen die er nu nog stond, die werden bewaard en onderhouden. En dat is belangrijk. Ja, dat is fantastisch. Wanneer ze in de schacht kan kijken. Wanneer het een open dag is, zou ik echt, dat is een aanrader. Die jongen die door zelf er in de koel gewerkt had, die had het met een paar man echt vrijwillig opgepakt. En dat is ongelooflijk. Een stukje historie dat ze echt een keer moet bekijken.
Goed, das ist das Kreuz und Quer aus Sempelveld, hè? En dan komen we daarheen, hè? Kijk maar. Ja. Derksen. Hij zijn ze daar. Kreuz en Quer, Sempelveld. Dus de ganse regio vertegenwoordigt hij in de Groesset Zorg voor Kerkrade. Wat naar Groephoed, Landgraaf gezien, dit is Sempelveld. Ik zie een bordje, maar ik kan het nog net lezen. Spaßrups. Mogelijk in klinkverwijzing naar de eigen processierups. Zal ik even onder voorbehoud. Ik geloof dat ze dan wel eens helemaal redden had. En dit is de stichting Wensulance. Ja. Die zorgen dat jullie die het zelf eigenlijk niet meer voor elkaar krijgen en een leuke dag kunnen hebben. Ja, een soort van laatste wens. Ja. Prachtig initiatief. Met veel vrijwilligers, ja. Dat zie je erheen. Besser in een roe leer je immer wie in een slecht het circusnummer. Voor Jetje Vrex. Met als thema optie Afrikaans. Gerda erbij, deze groep. Aan de persjes zie je liggen erop dat ze gefuseerd zijn gedurende de optocht. Ja, en dat is de groep te Schöne Moord te zien. Dus die hebben zich gewoon schön samengepakt. Alleen maar meertje. Bij de voetbalclub, KVC Oranje. Traditionsverein, hè, maar we toch rustig zagen. Zeer zeker, zeer zeker. Sinds 1911. Ja.
Bijzonder. Ja. Laat me niet sterven. Ja, de bijen hadden het moeilijk. Ja. En het zijn zo ongeveer de belangrijkste deren die er zijn. Had ik begrepen van Lu die er verstand van had. Oh nee, de lucht uiteindelijk eens niks meer. Hè? Splinternu. Kom uit Simpelveld ook. En ondanks haar naam toch alweer uit 2016. Limburg Express. Met de hymne uiteraard weg. Van ons eigen stad. Dat is voor mijn internetradio, hè. Ook met de vastelovend. Hand 4 muziek in de kop. Betty, hoe was ze bij dich? Ja, ik stond weer eens even neven de jury. Ook zenige jurylid zich lekker even een glaasje bier drinken. Ja, dat moet ook kennen, hè? Dat hoort erbij, want wat ze dat niet deze en ze dat net vol zo bestond. Want we kennen alleen maar moelen en schrijven en denken, maar moeten er af wat zo de keel smeren. Wat vind je er tot nu toe van? Ik moet zeggen, het zijn geweldige mooie groepen. Ik stond allemaal ieder jaar verwogen te kijken wie ze de ideeën kunnen hebben. En voor zo'n schons neer te zetten, het werd alleen nog maar iedere keer beter als schöner. Want hoeveel jaar doet je dit al? Voor mij is dit jaar het 5e jaar dat ik tussen de jury zit. En in de aanvang moet ik zeggen, dan denk ze van wie doe ik het, wie doe ik het. De cijferen, wie is in het maken zit. Wij winnen dit, wij winnen wel. Maar het werd ieder jaar veel schwieriger voor door de richtige punten te beoordelen die ze hebben. Want ze vindt zo is schon aan de nu. Maar je doet het allemaal met ziel en zaligheid. En deze meneer sowieso. Ja, maar het is een hele bijzondere dag voor u, hè? Klopt, ja. Ik ga u je boord zeggen, ja. 70 jaar zit je gewoon. Mag ik dat even zeggen? Dat mag ze zeggen, ja. En op een verjaardag staat je te jureren. Ja. En het taal van de vrouw. Dus zie je wat ik nog een goed huwelijk had, nog 45 jaar. Hè. Ja, ik heb wel toestemming gekregen om dit te kunnen doen. Dat zeker, ja. De vrouw zit een paar meter weer, dus door te kijken, ja. Straks na de uitzending of we met z'n allen voor een liedje zingen. Ja, dat wil ik ook. Alvast? En Geer, meneer, want u hebt nog niet gesproken vandaag, hè? Ja, maar ik ben nog nieuw erbij. Ik moet nog aangeleerd werden. Ik ben nog leerjong van die twee, hè. Maar het zijn jansen jouw jongen. Wat hebben ze u dan ingefluisterd voordat je begon? Want dat zijn al rot in het vak, hè? Ja, dat ze moet kijken wie ze gekleed zijn in jansen, of het uniform is en of ze berenheng hebben. Dat is hoe je weet, wat. Mogen ze geen berenheng hebben dan? Dat zijn minpunten. Kijk eens even neven, dat kent toch niet? Ja, maar voor ze de jury, wat. Ja, maar zonder beren, ja, het klinkt misschien een beetje gek, maar ze mogen toch wel bier drinken, anders kunnen ze toch even... Jawel, maar het moet niet overdreven zien, wat. Niet zoveel, ze moeten niet vol aankomen, dat is niet de bedoeling. Dus stel nu dat ze prachtige pakken hebben, ontzettende leuke dansjes doen, goede muziek bezig hebben, maar ze drinken en een stuk door kunnen ze nooit winnen.
Nou, dus ik denk dat degenen die het meest nuttiger zijn, dat winnen Zie je dat bruilipje? Ook dan werd toch gekeken naar de zou ik zeggen, een uitdossing, een dansje maken. Dan garandeer ik die nu al. Die zoekt schon dansje maken, han meestal die beren heen. Die gaan er niks op, want anders kunnen ze dit zo brengen. En wenn ze dat één gaan, nou dan doen we wel eens even met de heng. De wet van 5, maar dan helpt het wel zo. Geniet hier even lekker van uw pilsje en dadelijk als je het op hebt, dan wil ik met u een dansje maken. Dank vuur. Ja, is goed. Verzorgen de vlaggen met de buk erop wapperen, de Blierheidser buk. Komen er maar op. Met een prinses Saskia en jeugdprinses Shania. En ik moet nog natuurlijk wel gaan rectificeren, want ik ken allemaal berichten. Boze appjes? Ja, ik ken allemaal boze appjes. Want je ik hou het even de zeverlepje, hè, weet je wel, dat ik zag van met veel gezever. Ja. Maar eigenlijk, het hoort er natuurlijk ook wel bij, maar een zeverlepje is eigenlijk een soort van slabbertje. Ja. Dus met z'n zoveel zevers, ja, dan begint ze... Het is een multi-interpretabel woord. Kijk, nom de jus. Ja. Is dat een tegeltje? Dat had ik vooral verzonnen om me uit dit soort situaties te moelen. Prachtig, ja. Prachtig, prachtig. Ja, de doel is slecht. Goed getimed, want het is binnen. Ja. Verzint hij een bekende Einzelgänger volgens mij. Het is inderdaad dat er voor je een fluiten darf. Ja. Ja, dan kan het zuur vroeger en slotte fluiten. En had hem ook bezig. En dan van zijn vuur aan veroveren in zijn eerste Stinger Veldmeester, ja, het geloof ik. Hij is ook een hoop tekst bij en een hongerbox. Speelt die machine in de buurt om dit even nader te verklaren? Als ik wapperende onderbroek zit, dan wil ik er natuurlijk meer dat dacht ik. Hallo, goeiedag. Ja, je zit er ieder jaar weer opnieuw bij. Ja, dit jaar niet als Trump. Dat kon zich niet blijven volhouden, dat is fake news. Kan ik me voorstellen, maar een wapperende onderbroek, daar hebben we ook meer informatie van u. Moet ik toch even uitleggen? Ja, dit heeft te maken met klimaatverandering. Iedereen gaat tegenwoordig met kortere kleren dragen. Hè? En ja, het wordt steeds warmer, dus we moeten wel de kleding aanpassen. En ik heb ze dus ook in allerlei maten. Maar kortere kleren, dat zit je niet voor, geloof ik. Maar ik heb wel een onderbroek, dus snap ik het niet gaan. Ja, kijk, dit is meer voor de vrouwen. Die moeten toch het aantrekkelijkere kleding aandoen. Ik heb morgen een pakket. Oh, kijk eens aan. Dat is gans compleet. Oh, je hebt een gans setje? Ja, gans set. En wat voor maat is het? Dit is medium. Oh, oké. Mij past het niet in elk geval. Ze kunnen het komen passen straks bij u. Ik heb een pashuisje. Hè? Dat is handig. Doe ze de groet in de meersen, hè? Danig, hè. Hoi, even komen straks wel eens passen met z'n allen. Hoi. Ja, een wapperende onderbroek, dan vind ze het allemaal in kerk, hoi. Hij werd serieus gekeken. Even spontaan volksfeest, hoe het nu. Moet nog kennen. En hij blieb maar gewoon jas hebben, hè. Dat deed hij echt fantastisch, hè. En dan komen ze dan wel, de eerste Stinger Veldmeester wat ik graag zag. Ook seasoned, een van de kwartiermakers voor het klonen trekken. Zie je aan de wijk CV met Ongerheun. Er zitten er twee mensen hier met die kwats, met die twee van CV met. De Disney-figuren.
Braaf, jongen. Een leuke uitzendgang. Ja. Even flitsen door het beeld. Ja, hij is ze. Prachtig. Heerlijk. Erg leuk. Oh, er zit nog een vervolg aan. En dan je spits. Ik ga nog midden hier erin, je deed. Ja. Ja, prachtig. Zijn ze daar waren. Oes Egelser. Sprits 11. Sprits 11. Het chef. Die vrijen zich uiteraard dat ze waarom hij erbij zijn. En nog dit is een groep jeugdigen die het heft in hang genomen om zeker een Egelser extra jaars te geven. Ze zijn nog betrokken bij heel veel maatschappelijke projecten. En de Coole Party bijvoorbeeld is daar een vuurbeeld van. Mark Meijer, maar ook zeer wichtig in de verein. Meijer met het recht. Om te zien dat Jikker er met deed.
Ja. Dit zijn de Roer Funke. Korps Roer Funke Kerkroor CV, moet ik officieel zeggen. De rode vonken, 9 keer 11. Je zit er nog goed uit, meneer. Ja, we gaan het zootje horen wat daar in het traditionskorps. Wat is het geheim? Het geheim is gewoon dat voor die groep vrienden zijn die allemaal al jarenlang beneden met first post tot optocht zijn. Dus 9 keer 11? 9 keer 11 is een beetje met een knieboog. Dat is dat knipoog. Ja, een knieboog voor de kullen is dat. En hoeveel jaar gaat je dit nog volhouden? Ja, hopelijk nog minimaal 2 keer 11 jaar. Goed zo, meneer, dat is de spirit. Allah, voor. Allah. Schön vast gelopen. Ja, en hij kunt, wat ik misschien wel de schönste naam van de groep in de optocht vind. Met alle respect voor de rest hier. Maar Sint Jubilenius Celier. Ja. Dus er Sint Jubilenius hè, en Celier. Celier is met Engels amateur, dus die hadden het eer betoond. Maar het is een fantasieheilige, toch? Ja. Een fantasieheilige dat doet het is. Ja. En doorin zit er, even kijken of we hem dadelijk in beeld hebben, een nieuwe zwarte katerträger van de Prinsenrood van Kerkroor. Hans Sielings. En dat is eigenlijk niet te missen, want dat is de langste man in Hingendurksteden. De langste man die erbij is. Ja. En die had in Lies aan vrijwillige werkzaamheden, dat is ongekend. Door is de zwarte katervuur, lui die zich inspannen voor de samenleving? Ja, voor de samenleving, voor de maatschappij. Daar moet een stuk vastelovens zitten en dat ziet hij. Dat het eigenlijk vastelovens in de carnavalist is, in Hats en Neren. Maar vooral met de bevrijding, het Oranje Comité. Der man die had zich helemaal uit de neut gewerkt, zoals we dat zo schön zeggen. En de kreeg dan de zwarte kater. Tijdens een speciale verjaard, Galabal. Ja, tijdens het Galabal. Spasgroep Jet bij Era heeft hij. Prachtige lok had die oeswisselt zo gewoon 2 jaar geleden. Ergens in Brabant. En dit is voor mij in ieder geval iets keer de mensen of het detail film ik moet pas op. Dat die zich aan het volgangen zeg maar, met Belief Kerkrade. De vlaggetjes en de slogan die op dit moment hot item is bij ons in de stad. En links rechts in beeld, dat is de Harm. Een van de karttrekkers, dat is hem. Een van de karttrekkers van deze verein.
zweefzwermpje. Ook al jaren erbij. En die hadden dus als jury bij het klonen trekken helemaal erg lastig gemaakt. Want die jongens die zien er allemaal prachtig uit. En uiteindelijk hebben we wel gezegd, we moeten door jonge prijs wie vergeven. Want die zijn alle naar zo schön. En eigenlijk verdient gewoon jekker in de prijs. Hè. De zweefzwermpje op de maat in Kerkrode Goes zorg voor zijn aan de laatste stond bezig. Dan gewoon voor de hoegeet. Tim de eerste hij begroeten. De apotheose van de optocht is natuurlijk de stadsprint. En Patty had bezoek, denk ik. Ja, nou ja, ik zie die parkeerbeleid. En daar wil ik natuurlijk het meer van weten. We zijn van bureau Kuntwaljot. Het Petra, de burgemeester van Kerkrade, is ingehuurd om te kijken wat het parkeerbeleid in Kerkrade vindt. En u had kans, Kerkrade had een mening gegeven over het parkeerbeleid. Wat denkt u, Prins? Wat zou Kerkrade vinden van het huidige parkeerbeleid? Ik ben het lezen door. Ja, ik durf het bijna niet. Scheisse, strongs. Ik wil dat eigenlijk wel eens aan Petra zelf vragen. Petra, ik ga er eens even de bier roepen. Petra, er is toch van alles sprake over het parkeerbeleid. Hè? Dat zit ze toch niet zo lekker. Parkeren. Kijk eens even hier. Alles is nu gratis. Ja, alles gratis. Ja, voor aan de wethouder. Met de verantwoordelijke wethouder had voor erbij. Voor zijn bureau, Kuntwaljot. En het klopt dat die ons hebben ingehuurd. Ja, dat klopt, zeker. Want ze wou het een beetje vrouwelijk tentje geven aan het parkeerbeleid. Dat men via dat voor Kans Kerkrade gevraagd wat ze volgen van het parkeerbeleid. En nou ja, we durven het bijna niet op te lezen. Ze vonden het geweldig, ja. Ik ken het best. Ja, zo'n stad, het zit er allemaal door. Ja, ik durf het bijna niet te zeggen. En meneer helt wijselijk de mol. Meneer Schneider. Ik heb verlof. Heb je verlof? Ja, het speelt wel een beetje, meneer. Ja. Is dat zo, ja? Ja. Ja, maar het gaat prima volgens mij, hoor. Ja, maar, prima. Maar eerst moesten ze verraaf betalen, daarna achteraf, nu weer verraaf. Ze moeten betalen, wie dan ook. Ja, de lui snappen het allemaal niet. Ja, maar het is misschien toch een beetje ingewikkeld, maar het is heel duidelijk volgens mij. Nou, het is echt heel duidelijk. Een andere mening, meneer Schneider. Is dat zo? Na de vastelovend komen ze er nog even op terug, denk ik. Is dat zo? Ja, maar ja. Ik snap het nog niet. Ik ga dus maar gewoon net betaald. Misschien maar het handigste voorlopig even. Als ze goed gedaan. Ja. En wenn ze huur printje krijgt, ja, dat gaat in ieder geval nog KVV, geloof ik. Hè? Voorzien in hoe het gaat. Prins Joshua van de Moeloeren. Zo.
die Kapuziner? Wo sind die Kapuziner? Wo spelen die in de Wiener? Wofür sind de Moeder? Het rent confetti. De Stimmung sitzt da volle Gas drin. En zelf het plaat opgenomen. Ja. Philosophen dan nog Jansenberg. Dat hangt de moeder toch zullen. Als een half dit was erbij. Voor moeder. En ze kennen hem alle nu. Verplicht denk ik wel. Ja, dat denk ik ook. Het is in ieder geval ook dat er ingestudeerd is dat ze er toch eens aandacht aan handje zonken. En dat ze toch geoefend hadden over wie dat het en anger mos. Choreografie. Goed om te zien dat het publiek goed Poolhul laten het zeker net afweten, ondanks die bui van een goede stond geleden. Steed het rijen dik heen op de Maandenkerk. De prominenten zijn nog alle niet door. En gelukkig ook Einzelgänger. Ja. Is ook te vinden hier in Kerkrooij en Kegens. Ze bereidt zich helemaal voor. De catwalk herself, moet ik zeggen. Kegens. Het lijkt wel een kleine modeshow hier op de Meer in Kerkrooij. De catwalk herself. Yes. Wat doet je allemaal? Walken. Walken, de cat. Walken. De cat is het walken. De catwalk. Ja, fantastisch. Ik geloof je, Chanel. En je draait ook heel mooi met het vetjes in. Ik wil wel nog één keer gewoon naar je kijken. Ja, prachtig. En hij komt de Stegnelser ringer aan. Die zijn er op alle zitzingen te vingen. Eigen muziek hoor. Ja. Tim door, die is aan het zingen. En dan Maurice Hinze is door. Schrijver, tekstschrijver, muziek. Hè. De jong, ja, deze wat deed ook alle niet, hè. We kennen ze. Ze schikken ook naar het LVK, hè? Ja, ja. Met goede regelmaat. Ja. En de As, die heet nooit Zuien. En dan Maurice had door de Kerkraadse tekst opgeschreven. Nou, dat wordt een hele goede zet. Ja.
En dit is een knipoog volgens mij naar de serie Friends. Ja, zeker. Zo het aan de puntjes tussen de letters op het bord. Ja. Je ziet ook in de vormgeving van de serie. En de bank wordt door centraal. En naast de Ros in het midden. Hè. Wethouder meneer Bias. En een aanvalwinnetje, dus hij Kumpje Boedingen. En ook weer het thema Bonkte Indianeren. Ook zie ze begonnen ooit als vrung van E op Rolduc. Dat is de Duitse versie, die hou ik er net goed. Aan de kleuren liggen net. En de stem gewoon net. Vol schwung. En daar hingen zie ik de appelsinenjaarden al komen, dus die zijn waarschijnlijk even je hebt meer een vuren doorgelopen. Maurice, het Lara, Chantal en Roger. Oes Vrungstap zijn die gewoon stangen en handing zijn jarden opgericht. En lopen al jarenlang op zoek met. Kan hij het deelnamenummer even net van ontwaren. De tutekleveren zouden het moeten zien. Met het tikje ergens gaat zeggen uit Raoul Roop. Ja, ik ben aan het kijken. Want hij is wel lingelam, dus dat moeten de tutekleveren zien we. Ja. En dat is natuurlijk even zoeken, want ja, weet je, de kent natuurlijk wel in de hoofdvlu. Maar ja, dat is onmogelijk om de Janse optocht te kennen. Hè. Dus af en toe moet ik zelf ook even zoeken. Het is vastgelopen, dus net gekker in een lup netjes op volgorde. Nee, dat is waar. Dat durf ik aan de commentatoren ook te doen. Ja. Huh? Ja. Moet ze nog een stuk vlammen?
En dat minderen. Ja, ik denk dat ik nog een stukje kroezelen pak, want dat hebben we lang niet meer gehad. Heerlijk. De Riesvlam ziet ook jaloers, hè. Ik kijk hij in de dozen. Ja, die moeten leeg. Doch die best. Een paar meter en dan zijn ze door. En dat is ook wel immer even lekker. Het is een behoorlijke route, dus even antiek stokken en op een gegeven moment geen koord. Nee, zeker niet. Ze moeten even een rustmomentje pakken, hè? Ja. Wordt dit Lingenlaan? Ik dacht het wel. Ja, ja. Het motto wat ze hand is, dat moeten we eigenlijk nog verzinnen. En we weten niet waar te beginnen. Dat zijn al de vrienden van Eeuwskerk, Merkelbeek, Brunsum, Iepen, Heerlen en zelfs Inge Oestorn. En die doen 3 optochten, Kerkrooi West, Kerkrooi en Landgraaf. Maar dan gaan ze dus morgen aan ze... Gaat de kiezen? Ja. Landgraaf Ummerop die in zich Kerkrooi West werd ingehold. De Batsenfietseren, nee, de Einzeljängeren. We gaan voor de Doemetrieneren. Spek hij hoor. Ja. Precies. Spekwolse Heide. Ook een van die vierdelen, hè, van die wijken van als zijn stad Kerk. En het dorp, ja, kijk, nu snap ik het zelf wel. Hè. Ja? Ik sta niet gewoon het dorp, dat bedoel ik eigenlijk gewoon het centrum. Ja. Ja, dat valt me nog gerade. En met al die wijken erbij kiezen de stad. Ja, kiezen in de stad, uiteraard. 46.000 man die jij nog... leven. Ja, en wonen en werken. Het is hun hoerigheid, hè? Kerkrooi West. Ja. Zoepschuiten komen er maar op. Zie ze in een kloon springen, dan huur je hem zingen. Is het motto. En dat is dan wel leuk. Om dan ook weer in een groep een beetje ouderwetsere klonen te zien. Ja. Dat is natuurlijk niet meer met al die kleuren en blinkende schmink. En... Maar hij wel. Vrij queer door Kerkrooi, dus dwars door Kerkrade. Vorig jaar waren ze de prinselijke groep uit Kerkrooi West. En zo ziet hij, ze zijn er verschrikkelijk veel vereinen uit Kerkrooi West die hij metlopen.
Kijk, en die kennen hem natuurlijk alle nu. Dus voor hem is dit een feest der herkenning. Hè. Fotootje heen, fotootje door. Puutje. Ja, en dan hè, Ruud. Dan moet er maar eens even hem goed op de bank gaan zitten. Want hij kunnen een verein, lieve dames en heren, een voetbalvereniging wederom. Hè. En ja, we zullen het er nog niet over oes. We zullen het proberen aan het zoeken op internet en alles erop en eraan. Maar dit zou zomaar eens de grootste carnavalsgroep kunnen zien van misschien wel heel Nederland. Ze lopen met 350 mensen met hij in de optocht van Kerkrade. Dus een heel groot chapeau aan LHC die al jarenlang metlopen en al jarenlang verschrikkelijk groot zijn. Maar 350 nu, dat hadden ze nog niet gehad. Hij zijn ze. Prachtig. Grote menigte. Een en al goud met rood. En ik ga eens even vragen. 340 man. Ja. Wie lang van tevoren begint hier met die pakken? Ja, dat is toch al 3 weken geleden aan hem gekregen, het pakje. Maar de pakjes aanvragen, dat is toch al in december langzaam. Want wie maakt dat voor u? Dat zou ik ook niet weten. Dus ze weet ook niet hoeveel meter stoffie in die pakken zit? Nee, dat weet ik echt niet. 340 lubi kriegen ze bij elkaar en dan ook nog zo ontzettend mooi uitzien. Ja, ik denk dat dit echt wel de grootste vereniging is. Wat in de optocht met in Limburg. Wat carnaval aangeeft wel. Fantastisch. En wie is de sfeer onderling? Ja, geweldig. Eén grote familie. Een grote familie van 340 man. Geweldig. Ja. En buiten het feit hè, dat ook nog eens 100 jaar bestond. Hè. De fusievereniging. Laura Hopel combinatie. In ieder geval een van de moederverenigingen zal 100 jaar bestaan. Ja, precies. En toen lood ze net even filmpjes hier. Ik denk van vanmorgen dat ze zich allemaal aan het veerdig maken worden. Ja. Voor een groepsfoto op het voetbalveld hoor, in Egelte. Ja. Ja, daar ziet ze de groep Luus hoor. Ah, dat is ongelooflijk. Kijk eens hé. En nu staat dat echt ook compact, hè, maar meer we die helft van het voetbalveld houden die nodig. We zouden maar die ballonnen moeten oplossen, hè? Ja. Ja, ik sprak tussen de meneer, die wist niet alles, maar wie lang van tevoren zit je bezig met het maken van die pakken? Wie lang van tevoren begint je? Een jaar, toch wel van tevoren. Dus heb je nu alvast in de kop wat het volgend jaar gaat geven? Stiekem maar, ja, dat klopt. Kent zo zag het prijs geven? Nee, dat is een verrassing. Hey, maar 340 lu, wie helpt ze die bijeen? Ja, het is één grote groep en het is altijd één groot feest. Dus, En na de optocht, gaat je dan met z'n allen op stap? Best wel verdeeld over Kerkrade, ja, dat wel. Ja, want anders komt je geen café in, hè? Nee, precies. Hey, en de sfeer is goed, hoor ik zus. Super, hartstikke leuk, ja. Wat is eigenlijk de kracht van u? Ik denk dat Gikkeren gewoon met kan lopen. Wij zijn ook best wel Engelshoven. Iedereen is welkom. Dus ze kunnen zich aanmelden bij dit? Altijd, ja, absoluut. Dus als Geert Toes denkt, ik wil metlopen met de optocht in Kerkrade. Ik wil er gewoon geen 340, maar 400 man van maken. Dan meld ik aan bij deze dame. Absoluut, dat klopt, ja. Wij wetsgroeien ze volgend jaar nog meer. Geniet ervan, hè? Dankjewel. Ja, geweldig dit. Fijne avond, Ashot. Ja, tegen elkaar. Fijne avond. Nou, we hebben er even een tas koffie uitgepakt. Niet veel gemist, want dit is nog immer LHC. Oh. En de jongste leden, ja. Ja, een klein Niekersje moet kennen, hè. En we zijn ondertussen ook begonnen aan de laatste hoofdstond, Ruud. Dus het zou
zomaar eens moeten kennen zien dat voor Vringhof stond. De Tim kennen begrüßen hij op de maat. Anja en Mirjam. En dan kunt Blauwies, vroeger Blauwies Wetzels en nu Blauwies Kerkrode. Want ook een 22-jarig jubileum gehad, groot feest gehad in de, ik zal het met de Ziggo Dome, met de Music Dome. Ja. Met Keulse artiesten, een prachtig programma. En ik ook mag presenteren, dus dat is natuurlijk wel emotioneel. Ik ben nog heel verbonden met deze vereniging. Want ik had het geluk gehad dat wie ik prins word, dat zie ik op carnavalszondag tussen aanhalingstekens ontvoerd had. En tegen de Raad van 11 had gezegd, weet je wat, vier brengen hem heen. En hij ging met ons mee op stap. Ja, dat wordt ook dat zijn van die bijzondere momenten. Ja. Peggy Wetzels. Je kunt echt voordoen een familie, hè, deze vereniging. Ja. De pap van het Peggy, daar geschef in Heerlen. En vandoor Oes is dat ontstaan, hè? Blauwies Wetzels. Dochter van Marcel. Vorig jaar zongen ze ook op de Brandbeer Boete Groene Boetezitting. Ja. Om het jubileum luister bij te zetten. Ik geloof dat het feest in de Music Dome in november is geweest. Afgelopen november, ja. 23 november. Ik ben midden erin, hè. Hij kan zich nooit benummeren, de jongen. Van Jerome Willems. Oud-prins. Ook alweer. Het jaar 2002. Een van de 3 musketiers. Nummer voor onszelf allemaal, hè. Dus de Richter, Jumi en ik. Dat wordt toen in ieder geval leuk. En hier zit ook nog het meertje in van het ballet Kerkreutsel meertje. Befaamde showgroep hoor, laten we. Ja. Die hand op de nudige zitzingen, zeker de meertjes in de jaren 80, 90, die hand in Kullen echt op enorm grote zitzingen mogen dansen. Sting 2 keer 11 jaar. 2 keer 11 jaar. En je hebt dat heel groot gevierd hè, in november. Ja, in de Music Dome. Groot feest. 700 mensen, groot spektakel. En vandaag, ja, eigenlijk was de jubileumsoptocht. Fantastisch. Wie kijkt je dan nou terug naar die 2 keer 11 jaar? Veel vriendschap, veel vieren, echte carnavalisten en lekker in onze eigen stad. Je geniet er ganz van, hè? Ja. Ik zie de glimlach van oor tot oor. Dankjewel. Een super echte Lu die hier steunt. Dik compliment. En geef ook de complimenten dat je dit al zo lang doet. Dankjewel. Hard vol, hè? Ja, Allah. Allah. Dat is de vuurzitter van Rick. Dan komen de Joodstukker. De Groene Vallei. Stond ondertussen al 35 jaartjes.
En nog nu is Jonas van den Joel nog eens hier. Dat was al met 2021 De toepesjer. Hoe het nes? 1x11. Die al jaren met zijn tweeën dat dunt, hè. En een groep van 2 man. Ja. Ja, kan ook. Dus misschien qua jureren gaat lastiger. Telt ze nu bij de Einzelganger met, deze dat net. Het mag hun doen, ze zijn erbij. Patty wassen. Ja, even speciaal voor Raoul. Voor Raoul? Hey, dikke. Een gezon, hè? Die zit zo lekker binnen door de commentaar. Ja, samen met Ruud. Vier zitten we pratsnaas worden in het begin. Hij redt het niet van een vreemde Ja, aan. dat is van de vreemde. Ja, absoluut. Patty, mijn jotke, wat is het schön om die kwam te zien. Oei, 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 oei. Oh, weer. Oh, weer. Dekkers, dames en heren, toes. Ja, je herkent hem allemaal. Van het luiperke van vroeger, maar ook van heel veel andere dingen. Nee, maar- En we vergeten dat nooit meer. Nee, maar zachte lui in Limburg tot. Jongens, het is die zoutmes. Kerkroor had het weer met. Dus het herrjutje is met ons geweest. En Kerkroos is een hele leven en bijzondere man, Rieker. Hè? En u. Dankjewel. Leuk dat ik weer tegen mag komen. Geweldig. Je moet er verstoppen met Poena, Arno. Het ken je allemaal van de camera. Ik zie nu wel wat ze dat chance geleerd als Raoul. Ja, ook dat zit in het blok. bloedkruid waar het niet gaan Ja, kan. precies. Ja. Hij die loopt al vanaf al 55 jaar, hè, vanaf 1966 met Minepap. Ongelooflijk. Achilles stoppen we dat. Ja, Atletiekvereniging, hè? Ja, atletiekvereniging. En dan komen zij, de papa's van alle prinsen. Ja, niet alle nu, maar een aantal. En door ziet er nieuwe. De huidige. Ja, huidige prinsenpap. Is toch ierenrood. Ja, meneer Ballas. 1 voor 1, hè. Zeker heel voorzichtig. Het is een gezongen rood, zie ik. Ja, zeker. Onder nummer ontzettend veel, doen ontzettend veel dingen samen, ook met de vrouw die erbij. Ook die moeten zich zeker even zukken en vingen. Hè. Maar dat werkt wie in het tierenlier. Schön hem te zien. Samarie van de Gaat. Samarie, de Raad, de Gracht,
wijk in Kerkroo-West. Patty, waar is ze bij dich? Ja, ik heb de vader, de trotse vader van prins Tim de Jersten even mij staan. Wordt het een jongensdruim voor hem, dat wat werkelijkheid wordt? Ja, absoluut. Al jarenlang heeft hij ervan gedroomd. En ja, er worden bij jou 3 jaar vreugd duur gegaan. En Lou had er eindelijk de kans gekregen om zelf erbij te komen. Dan is het verhaaltje compleet. Is het niet het wat je vroeger ook stiekem van gedroomd hebt? Ja, tuurlijk. Er zijn mij 2 nerven vuur gegaan. En een achterneer van mijn jongen. Ja, joh, doe jongen niet meer, dan word ik zo oud en dan word ik getrouwd. En dan is het prachtig dat hij de zoon de kans geeft. Wat deed het met u genoeg? Wat deed het prinsschap voor u gezond? Ja, goed, ik ben nu 14 jaar bij de Raad van 11. Er zijn 13 jaar geweest dat ik als Raad van 11 dan mee heb gemaakt. Maar dit is met niks te vergelijken. Dat kan zo niet vertellen waarom. Dat is gewoon, ja, dit maakt ze met, dat is een gevoel, dat is onbeschrijfelijk. Wat, heeft er goed geslapen, denk je, vandaag? Ik denk het wel. Ja, daar word je eerst natuurlijk mee. Maar ja, houdt altijd zijn mij natuurlijk ziemlich de nerven. Hoor. Ja, de winst, dit is toch grootste daar. En dat geldt voor ons allemaal. Ook ik had niet zo Jan zo te slapen, maar die zaken. Ja, oké. Ja. Maar ik heb wel op het op genoten. Ja, heerlijk, heerlijk. Goed zo, dank je. Ja? De senior van ons stopt nog dit jaar. Nee, maar dat is vorig jaar toch al gestopt? Is dat vorig jaar? Jazeker! Hij ging wel vorig jaar, de vader van de prins. Ja, maar dat hebben we nu niet meer. Och, dat was zo mooi, dat was zo mooi. Heel mooi. Op. Oh, even aan de kant. Jo, de laatste keer hoor. Ja. Toch een feest, 4 keer 11 jaar hoor. Ja, wow. 4 keer 11 jaar, bijzonder. Ja, en hij trekken ze aan zich voorbij, de ex-stadsprinsen. Vuurje Jange door de Klinkkerkrutser stadsjaar, de anno 1898. De houtst toen maar gestoord op Derwaan. Op Derwaan hou ik maar gestoord, ja. En dan kiezen de voetenkneukser, daar hing eraan. Ja. Waar de vriendin van de Hoergeet bij zit. Just. Die kregen dan een speciale plaats hing aan de optocht. Ja. Op verzoek. En Patty is bij hem, denk ik. Patty. Ja, ik heb de vriendin te pakken van prins Tim. Vertel eens even. We kennen hem nu natuurlijk als een fantastische prins. Maar wie is er in het dagelijks leven? Ja, ook hetzelfde. Heel lief. En ja, zo wie hij zich presenteert, zo is ze hoor. En ik hoort juist dat dit een lang gekoesterde druim van hem is. Ja, klopt. Geniet er daar ook echt van? Ja, heel erg. Ik ga tijdens de optocht een paar keer naar hingen kijken. Kan ik hem soms graag zien. En hij staat echt te genieten, te springen en te gooien. En ja, echt fantastisch. Ja. Nou, goed, zo mooi. En wie ervaart sticht dat als vriendin van? Ja, ook heel leuk om te zien dat hij daar zo in opjeet en dat hij dat zo schön vindt. Ja, dat maakt het voor mij natuurlijk ook hartstikke schön. Nou, geweldig. Geniet er nog van. Dankjewel. De vriendin van de Hoergeet, onderdeel dus van de Voetenkneukser, deze schöne klonengroep in de Roerse Zog. Ja, we zijn toch bouwd door nu. Ja. Dit is dus traditie. De vriendin van de prins Winston in de groep zit loopt redelijk achteraan met. Ja. En dan kies je natuurlijk nog de groep waar de prins zelf uitvoeren kunt. Hè? Ja, nou. Of op verzoek van de prins door neer werd gezet. Ja, precies. Dat is net deze groep. Nee. Nog een Einzelganger. Maar de huur zit al, hè. De confetti-kanonnen die werden geladen. En dat is de waan van de Kerkrutsers pasgroep Sunjek. En dat zijn nog die jongens die 5 dagen carnaval organiseren. Hij op de maat. Ongekend. De Roel Raukens, Niels Essers. Dan neem ik zo maar even 2 namen. Daar komen ze. Daar zijn ze. Dit is de schacht en nog gebouwd. Ja. Schacht Nulland. Ja. En de tent en de buun die hij op de maat stond, dat is eigenlijk hun initiatief geweest. Ja. En daarom verdienen ze een ereplaatje in de optocht. Ja, en zijn prinselijke groep. Hè. Vorig jaar hadden ze er Rob in principe. Zo is bij hun in de verein. En dat Tim, ja, die mag dan gewoon zo'n aansluiten nu. Hè. Kijk, vanaf het erebalkon, hè. Kijk jongens, dat is heel werken ervoor van te wagen.
Stootswien en Pauw voorzien aan de veren. Zie hem Jans helemaal achter de rug. Dan zie ze hem komen. Jammer. Aufgepasst, Leute. Lasst uns gemeinsam etwas Verrücktes probieren. Sitzen, Kiriko, sitzen, Brian, sitzen! Alle setzen sich hin. Hinsetzen. Alle setzen sich hin. Hinsetzen. Los, Brian, socken, socken, socken! Hinsetzen. Wenn der Beat einsetzt, springen alle auf und feiern. Ja, ik hou zus de vader van de prins, ik heb de vriendin gehad, maar nu heb ik ook de zus van de prins. Best ze dit ontzettend schloezer ben. Ik ben zo ontzettend stoot. Ons motto dit jaar is, zo stoot wie een pauw. Nou, ben ik stoot is wie een pauw, dan ben ik er wel. Ik ben zo stoot, hij deed het zo goed, dan heb ik het zo leuk. Ik ben echt super stoot, het is zo leuk, het is echt zo leuk. En er hou ontzettend veel zenuwen, zag ik, hè? Er hou veel zenuwen, zag ze. Ja. Het is te helemaal zien. Maar de zus is sloes en ontzettend trots. Kijk die maar lekker op. Dankjewel. Ja, dat is ongelooflijk. Voor zitten hij in, in het kabinetje. Ja, het is op 20 meter van de route, 25 en het rammelt even. Ja. Die hand en geluid op de waanstoor, dat is ongelooflijk. De jongen van het 36e regiment. Ik maak nooit meer garde zagen. Nee. Prachtig, die jongens, die hand. Ja, een ontzettend zwaar taak. Die begeleiden door Prins. En die lossen hem nooit uit het oog. Vanmorgen ontbeten. Daar was ook het filmpje gemaakt vanmorgen. Vingertjes ingetaped. De jongens hadden een hele belangrijke rol. Dat leg even uit, dat intapen. Ja, dat intapen, dat is de vingers van de Prins. Die moeten goed ingetaped werden. Want de werpstig kapot. En daar is als hoe geen Tim er eerste. De werpstig kapot en nu stuurt die vingeren overal aan in het hoofd. Die huizen die ze aan zetten, moeten er misschien 3 of 4 hebben ze er nodig. Want die gunt kapot. Dus dat is wel een stukje belangrijk. Preventie. Juist. Daar is de hoeigheid. Kijk hem. De laatste dus van een vriendengroep van Veer die zich eigenlijk op de basisschool zo ongeveer al beloofd had. Vier gunt ooit prins werden. Ja. En zijn 3 kameraden worden al gelukt en hem dit jaar. Ja, en ze stond bij hem op de waan. In ieder geval is dit er Max ook een oud-prins zo gegaan. Kijk eens zo de zakken, die gunt eruit. Hup. 400 kilo zakst toe in die jaar? Ja, ik hou 400 kilo. Ja. Dus ik denk dat dat niet veel veranderd is. Dus ik denk dat dat hetzelfde is. Door Max inderdaad, daar hingen ze in hem stoor. En de pages van de Prins. En de hoeigheid zelf. Heerlijk. Zien een zegentocht. Over de maat. Zie je wie die huisje uitzien, hè? Die had de beste tijd gehad. Ja. Prachtig. En dan zie je de rode bakken. Het is echt hel werken bovenop de waan, joh. Echt hel werken. En genieten. Morgen ping in de arm. Ja. Kiet een beetje hulp, gelukkig.
Een nieuwe zak van Ongenhoed. Huppakee. En hij als er rood van 11. Met aan kop, dan zie ze het met die veren. De president, Walter Sterk. En zo werd de hoogheid omringd door eerst het 36e regiment. En hing er hem aan meteen door een wiezerood van 11 van de Kerkreutscher Vastelovensverein. Dat zijn de jongens die dat regelen. Hè. Topfit, alle nieuwe. Ongelooflijk. Is het, hè? Pratsvol is het. Schön, gelukkig. En deze wiezerood is de laatste baan van deze route zog van Kerkroo. Wat hij wachten weer op de prijsuitreiking, dat is om een uur of 7. Ja. Grond 4 neem je met beleven van hand. De ganse optocht kennen zie je met weinig regen. Gelukkig is het redelijk droog gebleven. Er is nog veel volk op de maat. Morgen nog even gauw zagen. De grote optocht van hele de plaatjes. Toch gewoon traditioneel te zien bij L1. Vanuit Kerkroo nog een schöne Vastelovensmondig. Dankjewel. Allah. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door gemeente Kerkrade. Alle smaken, Carvitaal, Bakkerij Vonken en Brandbier.